Hoi, wij zijn Janneke en Leonie en deze aflevering staat in het teken van wijn. En omdat we hier in Zuid-Limburg zo'n mooie heuvels hebben en heel vaak zon, kunnen we hier wijn verbouwen. Yes, en we starten de dag bij Wijngoed Vromberg in Uboxberg. We zitten naast Marcel Somers, de wijngaardenier van het landgoed hier. Marcel, kun je iets vertellen over jouw bedrijf? Ja, we zijn eigenlijk ongeveer zo'n 25 jaar geleden zijn we begonnen met het aanplanten van druivenstokken. Met de bedoeling om er een lekkere Limburgse wijn uit te maken. Lekker. En hoeveel wijnen heb je ongeveer? We hebben op dit moment hebben we een aantal druivensoorten aangeplant dat ervoor zorgt dat we zo'n 4 witte wijnen hebben. 2 rode wijnen, een rosé, een dessertwijn en een 3-tal mousserende wijnen. Oh, dat is flink. Ja, heel wat. Okay. Maar veel mensen, veel keus. Dus. Ja. En jij gaat ons het proces van het wijnmaken laten zien vandaag. Ja, jullie hebben een goede dag, want de druiven hangen er schitterend bij en ik neem jullie mee naar de wijngaard. Kom Leuk. kijken. Oké, is goed. Ja? Leo, drink jij graag een wijntje? Ah, zo af en toe. Gisteravond. Zoals gisteravond. Nou, we staan hier in de wijngaard van Wijngoed Vromberg en de eerste stap van het wijnmaken is natuurlijk het planten van de druivenstokken. Dat is hier in 1991 al gebeurd en het duurt wel zo'n 3 jaar voordat je de eerste druiven eigenlijk kan plukken. Ja, en nu zou je denken dat kalk in de Limburgse grond niet handig is, maar dat is eigenlijk voor druiven heel erg fijn. Want daardoor moet die druif, die wortel van die druif heel diep de grond in. En hoe dieper, hoe beter de voedingsstoffen en dus ook hoe lekkerder de druif. Nou, we hebben ieder jaar 2 dingen nodig, heel belangrijk, de warmte en de zon. Warmte zorgt voor de groei van de druiven en zon zorgt voor de afrijping van de druiven. En als dat allebei klopt, dan gaan we over naar stap 2. En stap 2 is het plukken van de druiven. Oké. Dat gaan we nou even doen. Wat wij dan ook hebben gedaan natuurlijk voordat het zover is. En natuurlijk gemeten en geproefd natuurlijk. En proeven? Probeer het maar. Echt? Doe maar. Zet je mond er maar in. Dat is echt super lekker. Ja. Nou, stap 3 in het wijnmaakproces is het persen van de druiven. Dat gebeurt achter mij in deze persmachine. En dan hou je most over, dat zie je hier. In deze fles laten ze een dag staan en daarna bezinkt dit. En het bovenste wordt gebruikt voor de volgende stap. Ja, en stap 4 is het toevoegen van de gist. En dat gebeurt in die vaten die je achter ons ziet. De most wordt dan in die vaten gedaan, gist wordt toegevoegd, het zorgt voor geur en smaak, maakt uit suiker alcohol en dan heb je dus eigenlijk een troebele wijn die een paar maanden blijft zitten in zo'n vat, wordt overgeheveld naar een volgende. En dat hele proces duurt ongeveer 8 maanden en dan heb je een heldere wijn. Stap 5 is het filteren van de wijn en het vullen van de flessen. En dat gebeurt hier met deze vulmachine. We zijn hier in de wijnkelder waar alle wijnflessen worden opgeslagen. En het enige wat we nu nog hoeven te doen is een etiket op de fles. En Janneke is daar, als het goed is, al druk mee bezig. Tada! Nou, we hebben net mogen zien hoe wijn precies wordt gemaakt. En nu gaan we over naar het leukere gedeelte, namelijk het proeven van de wijn. Daarvoor zijn we in Valkenburg bij Vino Vinivici. Proeven, proeven, proeven! We zijn hier bij Tim Luijten. Hij heeft een heel erg leuk wijnproefconcept bedacht en hij gaat ons daar iets meer over vertellen. Ja, dat klopt. Ik noem het zelf eigenlijk liever wijnproeverij winkel. Dat wil zeggen dat ik werk met een pasjesysteem. Mensen kunnen hier zelf eerst hun wijnen proeven.
Ik heb er 25 in speciale proefkasten staan. En mensen kunnen lekker wijntjes proeven, zelf tappen. En wat ze lekker vinden, kunnen ze vervolgens kopen of meenemen. Nou, leuk. Tim heeft ons net uitgelegd hoe we precies wijn moeten proeven. Je pakt je glas bij het steeltje en dan draai je het rond. Dat heet walsen. Ja, dan kun je dan ruiken. Komt de geur beter vrij en vervolgens neem je een slokje. En dan doe je wat zuurstof erbij door te slurpen, heel goed. Dan komt er heel veel smaak vrij en dan doe je het even door je mond, zodat alle smaakpapillen eraan kunnen proeven. En dan mag je hem pas doorslikken. En? Heel lekker. Fijn. Nou, voor goede wijn hoef je dus helemaal niet naar Frankrijk. Daarvoor kun je gewoon hier bij ons in Zuid-Limburg komen. En wil je nou alles weten over Wijngoed Fromberg en Vino Vitivici in Valkenburg, dan lees je natuurlijk onze blog en die vind je hier beneden. Doei! Doei.